Dan is het tijd voor het vaste onderdeel van dit programma van Dree Peters, Banken met Dree. En de kiekers uit Remun, Dree, die hebben al lang gezien hoe het vandaag ergens is. Ja, dat is de Maria-Theresiebrug, de Stenenbrug. En we zijn hier bij het achterhuis van Giel Peters. Die waren de nodige exposities gaan. En hebben we vandaag een ontmoeting met een paar mensen die hebben een kunstclub. En dan gaan we eens even kijken wat die ons te vertellen hebben. En als je bij Giel in het achterhuis binnenkomt, ja, dan strolt het al allemaal zodanig goed dat ze in de sfeer terechtkomt. Ik zie daar neven nog een geweldige kerstgroep zitten. Dat is nog gemaakt, heb ik begrepen, van een Roemeense kunstenaar. Hoe ze de mallen nog van gevonden hebben. En ja, dan gaan we hier even, want hier binnen zo we daar gesproken hebben. Even kijken, ja, ik kan niet gewoon binnen toe. En nu zitten we in de expositieruimte van het achterhuis, van Giel Peters. En ik heb een aangesproken met Gerard en Marjan van de kunstclub. En gewoon eens kijken wat die ons te vertellen hebben. Goedemiddag. Is er nog een plaatsje van mij? Op deze prachtige stoel. Waar waren die ook weer van? Van Rietveld geloof ik, of niet? Fantastisch. Zeg, ja, Gerard, ik zeg wel in de volksmondstraat tegen dich, want dat is natuurlijk weer het Romeinse. Maar Gerard, vertel eens even. Een kunstclub, toen ben je een initiatiefnemer en je hebt een kunstclub opgericht. En die zijn al een tijdje naar de gang. Maar ik heb nu wat nieuwe plannen. Vertel eens over. Nou ja, ik ben 2,5 jaar geleden hier terechtgekomen en ik zat in Utrecht in kunstclubs. Zelfs 2. En ik had geen zin om hier in Remun een beetje alleen maar toe te zitten werken. Want ik vind ook dat het een meerwaarde heeft om het met meer mensen te doen. Dus ik denk, nou ja, ik ga het mensen erbij heen. En uiteindelijk is dat een kunstclub met een Z geworden. Met een Z. En dat ging vrij snel? Ja, dat ging redelijk snel, joh. Ja, hoeveel mensen zitten erbij? Er zitten tussen de 15 en de 20. We willen eigenlijk niet groter zijn dan 25. Dan, wordt het, ja, dan moesten we binnen 2 clubs hebben. Maar dat ging vrij snel. En als er ook eens even vanaf veel, dan kwamen er weer 2, 3 bij. En dan moest natuurlijk dan, toen was initiatief nemen, dan werd ze waarschijnlijk ook de spreker namens de club, voorzitter, maar even dit nemen. Maar we moesten natuurlijk ook een secretaris hebben, of niet? Ja, nou kijk, voorzitter, dat doen we niet aan. Ik heb initiatief genomen. En Marjan was... Marjan, wacht even, Marjan. En dan heb ik het van mijn buurvrouw links van mij. Ja. Marjan was toevallig... al vrij snel erbij betrokken. Dus, en dat heeft veel meer verstand van secretariële zaken dan ik. Ja. En Marjan, en de dag zo vrek, dat lijkt wel geld voor mij, of niet? Ik vind dat heel schoon. En als we een bijeenkomst hebben in zo'n 6 weken, gewoon eerst langs iedereen om te kijken waar ze aan het maken zijn. Want dat is ook het motto van Kunstclub Remun, voor wat ze wil maken. Dus er is een hele grote variatie in allerlei technieken, van handwerken te tekenen en schilderen, alles wat er tussenin zit, filten bijvoorbeeld. En dan heb je ook administratieve gegevens bij. Maar tu bent ook schrijver. Want ik zag net in die beukje, waar ze door schreef en de tekenschet en die kieks terug. Ja, ik vind het natuurlijk wel interessant. Kind ze er iets van voor lezen, want mogen we even naar schrijven. Ja, dan kunnen we vandaag wel even een beeld nemen. Dit hier. Dat is dus, vertel even wat erop staat. Dat is van Jos Ertkamp, dat is een van onze trouwe leden. En Jos is van oorsprong schrijver, maar door zijn geliefde Annelies is er nu ook een heel verdienstelijk schilder geworden. En Jos zelf, die vertelt het volgende over. Dat hoort dan bij dat tekeningsje wat ik gemaakt heb. Want bij mij is het andersom gegaan. Ik ben van schrijven ook weer aan het tekenen gegaan. Maar dat is dus ook dat mensen eerst tekenen en dan gaan schrijven. Bijvoorbeeld Leslie. Die heeft een extra groot oor, want er is aan het luisteren naar zijn opa. En de opa heeft de pen in de aanslag, alsof er veel veult dat zijn kleinzoon schrijver gaat worden. En Jos zelf zit erover, en dat zeg ik nu even op de Hollandse tour. Ja. Net zoals mijn meeste romans spelen de verhalen rond 1900. Die periode spreekt tot mijn verbeelding. Misschien omdat ik als kind gretig luisterde naar de verhalen van mijn grootvader.
En dat zit zo allemaal op een stukje A5, zal ik maar zeggen. Het nummer van dat in onze wereld, in de mediawereld. Hè. En dan ligt ze net vast. Prachtige tekeningen, dan kijk ik daar nog eens even neer. En je zit met zo'n man of 15, 20, heb ik begrepen. Ja, met 18, 19. Je bedoelt tussen de 15 en de 20. En mogen er nog mensen bieden? Mogen er nu bieden? Jazeker, jazeker. Het is ook zo dat we heel duidelijk tegen mensen zeggen van... wanneer ze niet weten wat het is... Kom gewoon kijken, de krijgt een tas koffie, de kind met iedereen praten die hier bezig is. En als het echt bevel blieft. Ja, precies. Dat is eigenlijk de visie. Ja, zo zitten er mensen bij die enorm goed zijn in textiel. Er zitten er bij die met spatwerk bezig zijn. Er zitten er bij, we hebben laatst maskers gemaakt. Als voorbeeld voor de vastenavond village in Neel. Ja, eigenlijk iedereen die ook maar get kind en de kind zal gauw get, hoor. Ik bedoel, er zit ook met elkaar. Dus het heeft natuurlijk ook veel meer waarde dan alleen maar kunstwaarde. Vandaar dat ik ook die zet erin heb gezet. Het is een knipoog naar de hogere kunsten, want het is eigenlijk een bijeenkomst hoe mensen elkaar treffen. Goed, maar nu hebben ze mij nieuwsgierig gemaakt. Want natuurlijk, dus eerst een vrouw die nog net goed kan kijken, die haar eigen dingen maakt. Dus is een man in een rolstoel. Ja, die stukken wat die allemaal maken, die moeten natuurlijk ook een keer dadelijk ergens te zien zijn, of niet? Vertel. Ja, en daarom hebben we nu in april 3 aansluitende weekenden open dagen. Hoe heb je dat? En dat hebben we hier in Galerie Het Achterhoes. Nou, is dat geweldig. Geweldig entourage. De locatie is niet te vinden en ook nog dichtbij de plaats van waar we altijd bijeenkomen, het Witte Kerkje. Ja, en dan, allemaal in Voorstad Sint-Jacob. En dat is welke dagen precies? Wat is het zoetekop? Het begint op 6 april. En 6 april dan zal Jos Ertkamp ook voorlezen uit eigen werk tussen 3 en 4 uur. Maar dat niet alleen. Er is ook een deelnemster van ons, Barbara. Die heeft dan de leiding over het maken van poorstukjes. Oké. Nou, dat valt dan allemaal net goed uit hadden. Ja, en dan de 7e, zondags, dan zijn we ook weer present. Daarna de 13e en de 14e. En dan met Pasen, Paaszaterdag en tweede paasdag. Dus al die lui die denken, we willen eens kijken wat die kunstclub met een Z allemaal fabriceren of maken. Of, die kunnen dan natuurlijk op die 3 weekenden achter elkaar, zaterdag en zondag, vrijdag zondag, nee? Vrijdag niet. Zaterdag en zondag naar het Achterhoes in de Voorstad. En dan zijn we een hele hoop van dat werk wat die mensen maken, kunnen we dan hier zien. Dat is tussen 1 en 5. Entree? Nee, uiteraard niet. Alles om noppes, gratis, nada. Ja. Goed zo. En ja, wat moeten we dan nog melden over die dingen? Je kunnen zich aanmelden bij de kunstclub met een Z. Dat kunnen ze op zaterdag doen als je bezig zit in het Witte Kerkje. En dat is 's middags? Dat is van 's morgens 10:30 tot 's middags 4:30. En de bijdrage is maar €5 per keer. Met andere woorden, het is vrij, laagdrempelig. Eigenlijk willen we niet hebben dat zeg maar de entree een barrière zou zijn. Dus de entree om deel te nemen met die kunstclub, om samen met die te denken, equie te kennen enzovoort. Want eerder is het natuurlijk op een andere manier kunstenaar. Ja, maar dat is ook het leuke ervan. Hè? Het inspireert elkaar. Soms kind ze van de een of de ander gedurven. Hè? Soms ik teken dan bijvoorbeeld meteen een aantal lui die daar bezig zijn. Een ander, zoals Marianne, dat is dan meteen met dat schrijven en dat bijeenzoeken. Dan hoeft ze maar een doos met oude tijdschriften te geven. Dan is Marianne oeren zeut. Als ik even tijd heb. Maar meestal weer op zaterdag en zondag gevoetbald. Ik ben al een voetbalvoorzitter. Maar dan wens ik die van de kunstclub. Met zet. Heel veel succes. En we moeten natuurlijk ook even Giel weer bedanken. Dat hij die geweldige expositie ruimte op zich bestelt. Ja, en de beelden die we hier zien zijn van een andere expositie. Ik zie nog Minerva erbij staan. Dus dat moeten we zeker even niet vergeten. De afgelopen week is hij meer genoemd op de televisie als wij hem dan ook. Want ik heb Giel net aan. Giel, wij hebben Minerva. Kom eens even zien. Vel me eens even bij Minerva is. Deze. Oh, dat is dat. Daar waar Thierry Baudet zo over spreekt. Ja. Waar de mensen zeggen, we hebben het nou eigenlijk over op welke liesting dit? Zo ging het ongeveer, hè? En dat is dan Minerva.
Dus ik geef even aan dat ze het oog naar dicht toe heel fantastisch dat ze die expositie altijd voor de mensen. En het is voor niks. Ja, dat ze dat altijd thuis voor de mensen om in ieder geval de kunst de kinderen laten zien met zien maken. En dat is dikke compliment aan Dick ook. Bedankt. Ja, Lu, dat was het dan van hoe het Achterhoes in de Vuurstad. Vlakbij de Maria-Theresiebrug, de Steenenbrug zeggen we dan. En ja, je moet zeker komen. De eerste 3 weekenden van april, op zaterdag en zondag, is het hier te doen. En je kunt zien wat de kunstclub maakt, wat die fabriceren, wat die allemaal van gedacht hebben. En de Zeeverstor. En Zeeverstor niet, dat is Zeevers op TV11. Want daar zoekt ze die zelf. Doe het de volgende week.